Ja, ik vermoed al dat je het daarover hebt. Hè. Daar kunnen we niet op wachten natuurlijk. En zeker als het dit weer is, dan gaan we zeker een kijkje nemen. Breda Nu. Je weet het meteen. Festival season gaat natuurlijk bijna van start. En dus ook hier in Breda. Daarom gaan wij vandaag op pad en vragen aan de Bredanaar. Wat is nou jouw favoriete festival hier in de stad? Ja, als het de gelegenheid zich voordoet, wil ik wel even een kijkje nemen. Dat is altijd wel gezellig, ja. Natuurlijk naar Jazzfestival bijvoorbeeld. Dat is binnenkort alweer, volgende week. Ja, ik vermoed al dat je het daarover hebt. Hè. Daar kunnen we niet op wachten natuurlijk. En zeker als het dit weer is, dan gaan we zeker een kijkje nemen. Stop weer, hè. Daar hopen we natuurlijk weer opnieuw op. En is Jazzfestival dan ook je favoriet? Oh, in die dagen wel. Ja, ik ga niet zeggen dat dat mijn meest favoriete muzieksoort is, maar het hoort bij Breda. Dus in die dagen zeker is het een favoriete muzieksoort. En het is natuurlijk alweer bijna jazz. Gaat je alle vier de dagen? Nou, dat denk ik niet. Nee, maar wel twee misschien, ja, toch? Twee wel. Even lekker losgaan. Ja, precies. Lekker dansen. Ja. Nee, ik zeker niet. Nee, ik hou helemaal niet van festivals. Ook niet van het jazzfestival volgende week? Nee, is veel te druk voor mij. Het jazzfestival is erg leuk. En net erbuiten, morgen ploegendienst. Dus dat is wel een hit hoor. Toch? Ja, wel, ja. Voor mij, ja. Ik denk de jazz, ja. Jazz. En waarom dan? Gezelligheid, leuk, muziek, vrienden, drinken. Ja. Eigenlijk alles wat het festival leuk maakt. Ja, gewoon de gezelligheid, ja. De festivals beginnen natuurlijk weer bijna. Ja. Gaat u ook nog even langs? Misschien wel. Ik weet het nog niet helemaal zeker. Ik heb nog geen kaartjes, maar ik vind het festival altijd wel heel gezellig. En ook het jazzfestival is natuurlijk binnenkort. Gaat u daar nog even langs? Het jazzfestival ga ik zeker een avond mee beleven en misschien meer avonden. Dan moet ik nog even kijken. Ja, wat hebben we nog meer? We hebben natuurlijk die water... Wie dat drijft? Ja, die vind ik ook superleuk. Gewoon die dance tours, zulke dingen. Nou, wij komen eigenlijk elk jaar bij het jazzfestival in Breda. Gaat u dan alle vier dagen? Drie dagen meestal. Drie dagen. Ja. En wat vindt u nou zo leuk aan het jazzfestival dan? Gewoon de gezelligheid op de terrassen, alle mensen, iedereen doet hetzelfde. Het is lekker Breda's, hè? Precies, dat zeker. Breda Nu. Je weet het meteen.